Welkom terug bij de oude camperwereld. Vandaag zijn we weer terug bij Rentmobiel in Wesseling in Duitsland. En in deze video behandelen wij deze buscamper van Beursner, de Koppa C530. En deze kost zoals die hier staat €70.789. Dit voertuig is natuurlijk uitermate geschikt voor dagelijks gebruik, maar ook uitstekend te gebruiken voor vakanties. In dit voertuig kunnen maar liefst 4 personen slapen. Op de bestuurderszijde achterin, daar vinden we het klepje waar de 220 volt aangesloten wordt. En de bus kan aan 2 zijden geopend worden aan de zijkant. En dat is natuurlijk erg praktisch met het in- en uitstappen in de bus. Aan de zijkant bevindt zich nog een mooie grote tulle markies die behoorlijk ver uitgedraaid kan worden. En zo zit je toch lekker in de schaduw met zon en als het regent zit je lekker droog. De deur is lekker ruim. En helemaal beneden bevindt zich dan een opbergvak. In het midden bevindt zich een opbergvak met een bekerhouder. En daarboven hebben we ook nog opbergruimte. Bij de deurhendel daar vinden we 2 knoppen om de deuren te ontgrendelen of te vergrendelen. En bovenop 2 knoppen om de ramen te bedienen aan beide zijden. Alsmede de spiegels af te stellen aan beide zijden. En bij de bestuurdersdeur, daar bevindt zich het klepje waar zowel de diesel als de AdBlue wordt bijgevuld. In deze camperbus ligt een 2 liter dieselmotor in, EcoBlue, met 150 pk maar liefst. En zoals u ziet is de motor heel goed bereikbaar van alle kanten. Aan beide zijden van de camperbus zijn instapjes die het instappen vergemakkelijken. Het maximale toegelaten gewicht voor deze camperbus is 3500 kilo. En kan dus gewoon met een B-rijbewijs worden gereden. De breedte is 1,99 meter. De lengte is 5,35 meter. En met ingeklapt dak is die 2,9 meter. Het dashboard is mooi overzichtelijk en het stuur is multifunctioneel. Op de linkerzijde van het stuur daar bevindt zich de cruise control en de volumeknoppen. En rechts op het stuur daar bevinden zich de knoppen om het menu te bedienen. En onder deze knoppen daar bevinden zich de knoppen van de telefoon. Links achter het stuur de knoppen van de knipperlichten. En iets rechts achter het stuur de knoppen van de ruitenwissers. En links van het stuur op het dashboard, daar bevinden zich nog een aantal knoppen waarover de verlichting ingesteld kan worden. En daaronder nog een grote bekerhouder. En de auto is uitgevoerd met een automaat met 6 versnellingen. In het midden bevindt zich dan een multimedia center. Met daaronder de knoppen van de verwarming en de airconditioning. En voor bij de bestuurder, daar bevindt zich nog een USB aansluiting en een 12 volt aansluiting. Met wat opbergruimte verder bovenop. En ook tussen de bestuurder en de bijrijder, daar vinden we een 12 volt aansluiting en een USB aansluiting. In deze camperbus zit onwijs veel luxe. Bijna alles wat je in een normale camper vindt, kan je hier ook vinden. Achter het deurtje onder mij hier, daar kan een gasfles geplaatst worden. En aan de zijkant van het keukenblokje bij het zitje, daar bevindt zich nog een 220 volt stopcontact. En nog wat controlepaneeltjes voor de bediening van de verwarming. En hier zo het controlepaneel
waarover de accu's gecontroleerd kunnen worden, alsmede de vers- en vuilwatertank. Ook erg praktisch is het kleine raampje in het raam. Dit wordt eenvoudig geopend door deze twee knoppen naar elkaar toe te trekken. Springt deze eruit en eenvoudig iets wat te drukken en het raampje staat open. Aan de binnenkant van de achterdeur daar bevindt zich een grote tas en daarin is de mobiele douchebak. Van boven de wc bevindt zich ook nog een wasbakje en daarin bevindt zich namelijk de douchekop. En dan verder achterin, achter dit klepje bevindt zich het dopwaarts vers water wordt bijgevuld en de uitdraaistok van de markies. Dan verder bevinden zich hier nog twee deurtjes met behoorlijk grote kasruimte erachter. En dan is er nog een 47 liter grote Dometic koelkast. Met ingebouwd vriesvak. En onder de koelkast nog wat kasruimte, alsmede de elektrische huishouding. En onderaan rechts daarvan bevindt zich nog een hele handige schuiflade. En in deze camperbus bevindt zich dan nog een behoorlijk leuke grote keuken met 2 gaspitten en een spoelbakje. Daaronder nog een schuiflade voor bestek en nog een schuiflade. Rechts daarvan nog een schuifdeurtje waar nog meer bergruimte te vinden is. En zoek je nou het tafeltje, dan is er nog naast de koelkast een klein deurtje. En hierachter bevindt zich dan de tafel, die uitgeschoven kan worden. En onder het wasbakje, daar bevindt zich dan een cassettetoilet. En deze wordt dan eenvoudig hier uitgeschoven. Zoals ik al eerder in die video zei, kunnen hier 4 mensen slapen. Laten we eens gaan kijken, waar zijn deze slaapplaatsen? Achterin aan het dak bevindt zich een hendel. En deze kunnen we pakken en dan duwen we gewoon. En daarmee creëren we het eerste bed. En hebben we het bed niet nodig, maar willen we wel leefruimte hebben, kunnen we het bed ook nog omhoog drukken. En zo creëer je een heerlijke staanhoogte met voldoende ruimte boven het hoofd. Door de voorstoelen te draaien naar binnen creëer je daarmee een redelijk ruime zithoek. De tweede slaapplaats is eenvoudig te creëren. Er zitten hier 2 hendels. Als je de eerste hendel optilt, dan gaat de zitting dan naar voren en die kan je dan omklappen. De tweede hendel, als we die omhoog trekken, kan deze tweede gedeelte naar beneden. En het derde gedeelte wordt naar beneden geklapt. Creëer je een tweede slaapplaats voor 2 personen. Uiteraard moeten de hoofdsteunen natuurlijk ingeschoven worden om het middelste gedeelte plat te leggen. Extreem belangrijk is dat wanneer je het dak weer laat zakken, is dat de deuren open zijn. Want de lucht die hierin bevindt, die moet ergens naartoe. Zijn de deuren dicht, dan ga je eraan lopen trekken en dan maak je het dak kapot. En dat zou zonde zijn. Nou, het dak gaat weer eenvoudig naar beneden door hier aan te trekken. Vindt u dit soort video's nu leuk en u bent nog niet geabonneerd? Vergeet dan niet te abonneren. Bedankt voor het kijken naar deze video en hopelijk zien we jullie terug bij de volgende video.